Minyang tackle, mi mij ser eis, mi guascoro. Ik weet wat het betekent om geen gelijke kansen te krijgen in een samenleving dat door wetten en regels wordt bepaald. Misabi, Amerika heeft ook geen gelijke kansen. Nederland heeft ook geen gelijke kansen. Maar het minste wat ik kan doen is een gelijke kans bieden. Kijk, ik geef je ook een andere optie. Wat jullie voor me, wat je tegen me hoe ik zie 2020 toch. Israël heeft een lening gegeven om studentenflats te bouwen. If opening dit dadelijk, de man nodig wij doen uit. Ik wil minimaal 50 plaatsen voor Nikeri. Dat is mijn prijs. Dat is mijn prijs. Maar ik ga niet vragen naar een Prado of een Hilux. No, dat is mijn prijs. En als ik 50 arme gezinnen kan helpen met een plek daarnaast de universiteit IOL, alles natin. Dat is mag tankos me. Ik heb mijn taak als parlementariër gedaan voor die 3038. Wanneer Nieuwland straks wordt geasfalteerd, dan ben ik op mijn borsubaka. Ik sta op het podium voor Kota Lint voor Nieuwland. Want je know, Shimitak mo beloofde man, stem op me 2020 en als ik in de regering zit, dan moet je je. No, ano eng, wij doen het play politiek dat. Maar bent u wel voornemens om 2020 weer actief te zijn in de politiek? Kijk, ik zie het als een nobele daad wat ik doe. Ik heb ook met mijn gezin gesproken. Zonder mijn gezin en mijn ouders doe ik niks. En wanneer ze mij de toestemming zal geven om een... want kijk, met politiek bemoeien heel actief betekent... De 5 jaar die je hebt van Allah subhanahu wa ta'ala, ontneem je van je gezin. Je gaat moeten delen met de samenleving. Toch? En if de man dat gima zegt dat wij doen je mag, sang mi wani op de eerste plaats is niet altijd belangrijk. Geloof me, als individu moet je rekening houden met mensen die om je geven. En if de man gima groen ligt, dat wij doen, ga. Want sma e bel me, sma e tegi me na woyo. Isabi to tak de man het appreciëren, tak je gi de man baas zo kaart. Dan ga ik weer overwegen. U neemt de Almachtige mee in uw handel en wandel? 1x24, 24/7 op mijn manier, meneer Mones. Dus u bent een vrij gelovige mens? Heel erg gelovige mens, maar nog geen religieuze mens. Dus u neemt niet altijd tjoekoes? Ik neem nooit tjoekoes. Ik neem wel geld aan waarbij ik een dienst lever. Ik heb nu een consultancybureau. Terwijl mij kon actie met advies. Meneer wij dus om mijn payo. No, je naf pay me next. Horwang doksida. Inshallah, kesuwan. Dat is particulier. Dat is particulier. Hoe heet uw bedrijf? WDO Consultancy NV. En wat houdt dat in? WDO staat voor welvaart en welzijn door ondernemen. Alleen door ondernemen kunnen we ons bestaande welvaart en welzijn veranderen. Dus goed dat van mij een garage, ik kon naar Waido, bla bla bla, en een wandel en u geeft daar een prijskaartje voor? Zuiver. En er is sowieso een vergoeding daaraan verbonden. En alles wat van dienst kan zijn, alles wat ik gedaan heb bij de bank, geef ik nu bijna gratis aan de burger. Weet je hoeveel burgers in Nikeri rondlopen die bankable zijn? Maar omdat de bankable houdt in, dat ga ik nu vertellen. Ons banksysteem die wij kennen is een traditionele banksysteem zonder onderpand in een lening. Weet je hoeveel jongeren rondlopen? Hebben zulke mooie ideeën, jongen. Maar omdat alleen het feit dat de man op onderpand zo min vragen aan mij stelt. En ik de bank niet kwalijk, want kijk, een burger voestrana in kan vergelijken de malik Nederland. Omdat een wetgeving nog in place te een man zonder dekking te kwam lening, dat je ze aansprakelijk stelt, dat ik kan go kleden maar uit voor te kan money van bangi. Want bangi is nog een filantroop toch. En mij leen money in pay bakato, maar unulik de burger soms unek besef afverantwoord. We go lenen money, dekking nog de, dus mine pay bangi. Ano eng. Dus elke keer, elke onbetrouwbare cliënt bij een bank is een drempel hoger voor een betrouwbare cliënt. Een potentiële betrouwbare cliënt. Dus temes don nga man, me ka cijfer nga man, mes don alasan nga man, dan mi om me contact nga de bank, luku me sen man gi. Als ik borg moet staan, bij wijze van spreken, dan sta ik borg. Maar die kans, dat talent die je zo ontdekt bij een jonge ondernemer, moet je niet ontnemen. If een man want een pokoman of een kunstenaar. Maar een man opdekken, want hij met een man en een man 5000 van nodig. Mosnap, garan gamang, maner wij doe PF na money. Ik zet mijn huis als dekking, als hypotheek. Het is nu als hypotheek bij de bank. Maar ik sta garant voor die 5000. Maar ik ga niet garant staan voor iemand voor 3 miljoen. Dat is niet mijn vermogen toch. Maar, zij doet erop aan toegevoegde waarde. If een man dat trouwens succesvolle kunstenaar.
Weet je wat je doet met zo iemand zijn leven? Alleen omdat je na een brokkie, je mag wakker op me bakken. Ik ben de brug, dat ik kan go take een lening naar bangi. En dat is de achterliggende gedachte. Eenmaal je naar vakman tegen om monitoren, meneer Waidu. Ik doe mijn best, man. Ja, waaraan denkt u dat het ligt dat vele bedrijven, landbouwers eigenlijk over de kop gaan? Dus de bangiers, de tractor, bepaalde locaties, de combine, die intrekkingen. Waaraan denkt u, boy? Kijk, ik denk, het is aan zoveel factoren te verwijten, hoor. Kijk, je hebt, de vraag die je direct kan koppelen is, waarom heb je succesvolle landbouwers en waarom heb je slechte landbouwers? Kijk, er zijn zoveel factoren. Eén, geen water op tijd, geen machines ter beschikking op tijd. Tijd is een heel belangrijke factor in de rijstsector. Tot je wango doa grondbewerking, a grond moest roos toe, asan moest alles aan eroko na tijd. Maar wanneer de instanties van ons zo gebrekkig functioneren vanwege het beleid van de regering, dan zit je met je handen in je haar. Want dan is je tak even aan succesvol en daar wil ik gaan. Maar je hebt ook anderen met een managementprobleem. Een boer bijvoorbeeld, niet iedereen met, je hebt verschillende factoren, want je hebt mij begrip soms verkeerd toch, maar je hebt ook enkele die heel succesvol zijn, maar omdat de man nog kennis voor een financiering en een financiële wereld, doen ze verkeerde keuzes. Een voorbeeld, terwijl mij plant 25 hectare en wanneer allemaal een succesvolle oogst van 100 balen, 2500 balen maar 100 is 250.000. Dan maak je 250.000 aan het lauw. Zijn recht, want hij herliep van mijn pina, maar nu aan bij mijn wagi is een goed recht bij mijn wagi toch? Zij dat niet, want je want toen mij tax don aan ook toch? Zij dan mij klagen maar dan mij rij mooi wagi, nou aan goed recht bij mijn wagi. En wat mijn consultancybureau gaat doen, is zo iemand adviseren. Waarom koop je een auto contant van 80.000 SRD? Terwijl ik kan financiering naar bangi. Inom luka rente. A 80.000 dat je teka 60.000 je pot in een spaarrekening. If Mr. Hardtiming komt, je kan gebruiken dat 20.000 dat je voorschot. Je teka een seizoenlening, alle seizoen je paya wagi. Waardoor te je begin want alles. Dus aan de anulek boeren toch. If wat er aan de jonge pompo, dan moet je niet ook rennen naar een verwerker. Dan word je met de strop gehangen bij de verwerker. Aan een verwerkerschuld. Amana businessman, amana money, amana washi. Ja, meneer Waidu, je kunt doorgaan. Ja, dus te je si wan man, wan pa of wan brada is don drink sop in een winkel. No go kost aman vis en vuil, no go taxan sa no sabi. Amang is stress van situatie. Juist om ons don na man tak isa na amang probleem. Isabito, ala de zelfmoordgevallen zo tak. Je denkt tak in man loopt zo voor pleeg zelfmoord en ikeri. Go aks ons resana a wortel say dan mij go overtatsani. Weet je wat het betekent als vader jongen, you know man, chari you pa verantwoordelijk, you verantwoordelijk pa, die you ching. Is op zo'n tak dat mones, meneer Mones. Dus daarom moest oordeel zomaar en op Facebook tot de man zei tak lolos af de boeren toch. Tak san zomaar. You know sap van de man ik char de eindjes knoop denk voel kong tamara bakatap motivatie voor zorgen ching tak papa is trots om landbouwer te zijn. Weet je wat het betekent, jongen? Dus daarom om direct in lijn te brengen. Tegen je ching jongeren hebt, no one bemoeien met een landbouwer. If de machine pan en mij wiki voor je roemant en voor borgen pa en eindstand en pan komt uit. Va ap ching dat ook op poteng libi in een landbouw. Oh no doing meneer Mones. Dan wordt hij liever dokter of wat dan ook. Ja, duidelijke taal meneer Waidu. Dan heb ik nog twee vragen voor u. Naar 2020 is bijna 2 jaar hebben we nog te gaan. Hoe ziet uw tijdsindeling naar 2020 toe? Wat gaat u met de resterende tijd doen als parlementariër? Kijk, als parlementariër zal ik mijn werk veel beter doen in vergelijking met de afgelopen 3 jaar. Waarom ik zeg veel beter? Kijk, soms heb je tijd om slagen, klappen van de sweep te krijgen, te incasseren, om te beseffen wat jouw verantwoordelijkheid is als parlementariër. Dus de komende maanden naar 2020 toe zal ik alles binnen mijn vermogen, meneer Mones. Alles binnen mijn vermogen dat mensen van Nikeri vooral. Kijk, want we moeten ophouden om te praten van je bent volksparlementariër, bla bla bla, landelijk. De maf corona nog maar stemt op meer. Al hoe graag me wani. Dus als het ware naar DR. No maar niet keer man stemt op me. Dus wanneer Coronianen, Saramakaners, Paramaribo, noem maar op, van anderen die zijn kritiek op me leveren, brada, ino stemt op me, brada. Zolang ik kieswet nog no bezig, you know man stemt op me. Dus samen doet to, na niet keer man moest go vooruit. En dan wordt dat landelijk. Snap je toch? Maar alles wat ik doe, na landelijk.
Maar we moeten ook realistisch blijven. Niet keer man moest abembong. Dus dadelijk als ik van met takbaka abazokar. Look op beschikkingen. Mi is dong tapa ministerie voor ROGB like vaste commissielid. Me long me weerde maar ede. Eerste prioriteit, alle de man zijn 40, 30, 50 jaar. Alle landbouwers op den grond, de man van BV verval 20, 30 jaar. Dat na mijn eerste doelgroep komende periode. Ik ga alles doen dat de man die kiest den grondpapieren. Liep den nu dus, if je opnieuw aanvraagt meneer Mondes, je noemt Konami, mijn noem aan doen. Maar dat is mijn prioriteit. Lopende zaken. En daar ga ik voor sterk maken. Oké, dan nog een laatste gedeelte, meneer Waidu. Ja. Kennelijk is het u bekend dat meneer Julum Singh zal vertrekken 16 november. Ja, ik hoor in de wandelgang. Ja, en Kurban zal overnemen. Hoe was uw relatie met meneer Julum Singh? En hoe kijkt u aan dat Kurban hier zeer waarschijnlijk gaat overnemen? Kijk, if mi tak bakas na mi relatie dengan meneer Julum Singh, na da mo tak i amais na somelanga mo se free na NDP jongen. Toma Buriano de. Meneer Julum Singh en ik hadden een heel goede band. Teme epamang fuwan san toch, na direct aandacht. Laatst nog een plaat voor heen naar brug opposo. Ja. Wan burger, abeda bararaf me, amat shasan amat ak wai dulu kuja weli. Mi app as aan DC, je sapt dat direct onmiddellijk hebben ze het aangepakt. A rail voor abroki voor Zuidreen. De man vernietig asan, na direct, biggie pan. En daarom heb ik toch meneer Julum Singh, gelijk van misap you, petje af boy. Like DC. Ongeacht in soort positie en soort partij midden in het parlement, je bij app me. En nu, slijm dat zijn komt niet voor in mijn dingen. Want if me moest fire you, me fire you, dat amat sabi. Dat amat sabi. En vijf karingen mevrouw Kurban. Mevrouw Kurban, waarom ik dit zeg? Ze had me sociologie gegeven op de middelbare school. En de enige fuck, want ik ben een levensgenieter. Ik was een kwaai jongen op de middelbare school. Mijn lobby spelen, mijn playkaarten, noem maar op. En ik heb her gehad. En sociologie bij de vak samitek her. Dus de hervorming voor wat je doet ook, is ook mede te danken aan mevrouw Kurban. Ik heb daar ook aangesproken, of zeg maar toegesproken daar op in Wageningen. Tak mevrouw Kurban, ik hoor al in de wandelgangen, tak Jutron DC. Laat alle zwarte tongen aan een kant. Wanneer wij als individu, als mens streven om iets te doen, om anderen het leven beter te maken, ga je zwarte tongen altijd hebben. Hou het geloof, blijf doorzetten, omdat wanneer je opgeeft, is de schade aan de samenleving groter. Want de kwaadwilligen zullen feest vieren wanneer je bedankt. Wanneer je doorzet, is de schade kleiner. Je kiest klap, persoonlijk noem maar ahebi. Maar door jouw bijdrage als DC straks, zie ik niet keer die alleen maar beter worden. Geweldig. Meneer Waidu, ik wil u nu de ruimte bieden om naar de camera te kijken en te richten naar de jongeren. Die is kort terug opgeschrikt door een zelfmoordgeval van een VW of van een HAVO-studenten. Hoe is dat bij u overgekomen en wat wilt u aan de jongeren meegeven, meneer Waidu? Nee, kijk, heel zwaar heb ik dat bericht ontvangen. En kijk, je denkt van, het leven lijkt soms zo mooi voor vele mensen. Maar met een klein beetje openheid, meer openheid, wanneer we mensen zeg maar, geven, de ruimte geven om te praten over allerlei problemen die ze hebben, waarmee ze mee zitten, dan denk ik wel dat wij eigenlijk als jongeren niet moeten opgeven. Als jongeren moeten we weten dat er een morgen is die we samen moeten delen met elkaar. En die morgen bepalen wij hoe het eruit ziet met de handelingen die wij vandaag doen. En daarom aan de jongeren wil ik zeggen, in Suriname hebben wij nog niet alles verloren. In Suriname zal het niet van een partij, een politiek partij liggen, hoe wij de ontwikkeling zullen brengen in dit mooie land. Jij als individu, waar je ook zit, of je nou onderhoofd bent, directeur bent, leerkracht bent. Wanneer wij ons deel niet willen doen voor een betere morgen, zullen we allemaal in onze oude dagen blijven klagen. Want de tijd van gisteren kunnen we niet terugbrengen. Daarom doe ik een oproep op alle jongeren, ouderen. Laten we tenminste met onze daden de ouderen voorzien van een zorgeloze oude dag. Laten we als jongeren alles doen dat de jongeren die nog moeten komen
met vol motivatie en inspiratie naar school willen gaan, omdat wij allemaal hebben besloten om in dit mooie land die Suriname heet, ons Kombatee is hier begraven. Wij moeten de ontwikkeling van Suriname bepalen en geen politiek partij die wordt gestuurd en aangestuurd en bepaald door de kleine groep kapitaalkrachtigen. Het volk, daar ligt de kracht, daar ligt ons macht. Wij kunnen het verschil uitmaken over hoe wij Suriname over een paar jaren willen zien. Wij, u en ik, de individu. Dank u. Ja, de kijkers, dit was dan de stem van het volk van zaterdag 27 oktober. Stem van het volk is een programma waarbij ik prominenten uitnodig om te praten hier op Brassaplein. Specifiek Brassaplein, er wordt hij takingba, dus nog een Robino mag je Brassa moest. Dat is 1 en 2 is elk een van het volk die willekeurig, die zelfstandig wat hier wil komen vertellen, heeft daarvoor wel de ruimte. Many thanks dat u hier naar ons heeft willen beluisteren en bekijken. Meneer Waidu, ook u, many thanks. Thank you voor de gelegenheid. Yes. Televisiekijkers, goedenavond. Zaterdag 27 oktober, 9 uur 's morgens, Brassaplein, Stem van het Volk. Stem van het Volk is een programma waarbij wij het volk uitnodigen om hier te praten over actualiteiten. Dat is 1 en 2 is dat u als volk ook de ruimte heeft, gevraagd, ongevraagd, hier plaats te nemen en ook te praten over actualiteiten. Als u een advies heeft voor de DC, als u grieven heeft naar de regering toe, nou, noem maar op, tal van zaken. Vandaag hebben wij uitgenodigd de heer Kenneth Dong om te praten over de positie van gepensioneerden in Nikeri en hoe verder. Meneer Kenneth Dong, u heeft vele petten op, maar bestuurslid bond van gepensioneerden. Hartelijk goedemorgen en welkom in het programma Stem van het Volk. Dank u wel, ook voor de gelegenheid gegeven dat ik hier namens de gepensioneerden in het bijzonder van Nikeri, maar ook van het land, de gepensioneerden van overheid, iets mag zeggen. Goed meneer Dong, dan gaan we daarover straks praten. U heeft kennelijk 40 dienstjaren als onderwijsman. Zeker iets minder dan, of meer dan 20 bent u directeur geweest van de Beune Bibas school. Meneer Dong, kort terug een oud-leerling van uw school, Milo 1, heeft zelf moord gepleegd. Hoe zouden wij, er waren al signalen zichtbaar, heeft een leerkracht mee voorgehouden. Hoe is dit bericht bij u overgekomen en hoe konden we dan dit voorkomen, meneer Dong? Nou, het is nooit prettig te horen dat welk mens dan ook op deze aarde zelfmoord pleegt. Want zoals wij in de geestelijke wereld weten, dat zelfmoord niet goed is. Het wordt niet door de schepper die ons het leven heeft laten zien, ons levenskracht geeft, dat wij dat zelfstandig op eigen houtje gaan wegnemen. Wij moeten in goede orde, wanneer hij dat wenst, naar hem teruggaan. Nochtans moeten wij het betreuren en ik wil dus hier bij de familie dan bij dit groot verlies van een dochter, dat men nog steeds deze stappen in Nikeri, het zelfmoord plegen, dat men deze stappen neemt. En wat moet gebeuren? Ja, kijk, je hebt signalen die gegeven worden door de mensen die dat van plan zijn, maar het is voor een kenner om dat te ontdekken. En normalitair zou het nodig zijn, mogelijk zijn ook, dat leerkrachten dat kunnen zien en direct ingrijpen. Want het is vooral direct ingrijpen. Nochtans kan het gebeuren dat er zelfmoord gepleegd wordt. En ik vind dus dat jammer. Wat ook nog moet gebeuren is dat de gemeenschap waarin wij leven en veelal door middel van westerse maatstaven leven. Ik ben niet tegen het Westen, maar die maatstaven zijn niet goed, vind ik.
De jeugd raakt verwilderd, zowel jongens en meisjes raken verwilderd, ordinair. Maar er zijn ook anderen die niet weten om te gaan met de ontwikkelingen van de wereld. En dat kan resulteren. Ik weet niet wat de reden van haar geweest is, dus ik kan geen uitspraak doen. Maar het is jammer dat het is gebeurd. En we hopen dat in de toekomst de jeugd eigenlijk het geestelijk leven gaat opzoeken. Deze wereld, je behoudt niets in deze wereld. Geen geld, geen macht, geen vriend, geen vriendin, geen vrouw. Niets behoud je. Dus waarom zou je op grond van bepaalde omstandigheden je leven nemen? Dus nogmaals, een kwalijke zaak, heel jammer. We hopen dat de jeugd een beetje rijper wordt. Goed, oud-directeur Milo 1, meneer Kenneth Dong. En nu gaan we to the point. U bent ook bestuurslid van Belangengroep Gepensioneerden Nikeri. Ik heb begrepen dat u toch wat vooruitzichten heeft, wat voordelen heeft van deze groep, meneer Kenneth Dong. Ja, we hopen. We hebben aanstaande woensdag in Paramaribo, in ons bondscentrum aan de Burenstraat, hebben wij een algemene ledenvergadering, waarbij wij nogmaals onze standpunt naar de regering toe zullen bekendmaken. We worden al gedeeltelijk meegenomen, maar we hebben financiële achterstanden die wij moeten krijgen. Plus zijn wij nog steeds de mening toegedaan dat de gepensioneerden mee moeten gaan. Wat de ambtenaren krijgen dus, dat wij dan meegaan, omdat ons pensioen niet in waarde achteruit gaat, maar zo'n beetje waardevast blijft. En in de crisis waarin wij leven, in de economische crisis, dat weet iedereen, we zijn erin, maar we komen eruit, zeggen we. Willen wij toch ons pensioen behouden, zodat wij als ouderen een rustig leven kunnen leiden. Dus we gaan woensdag 31 oktober gaan we naar Paramaribo en van hieruit wil ik een beroep doen op sterke ouderen onder ons. En er zijn er vele om zich op te geven bij meneer Persout aan de Landingstraat, zodat zij mee kunnen gaan. We gaan met 1 bus, dus wie eerst komt, die eerst maalt. U praat over, u wil gelijkwaardige behandeling hebben als de ambtenaren. Bedoelt u die 25% wilt u op uw... Er is een resolutie geslagen. Ja. Maar laat me het makkelijk zeggen, niet met een moeilijk woord. Er is een wet nu. Ja. En bekrachtigt dat wij meegaan met alle verhogingen die de ambtenaren krijgen. Dus ook de 25%? Dus wij verwachten dat en we willen geen verhaal omheen horen. En we gaan woensdag aanstaande onze standpunten weer duidelijk maken. Waar nodig is, zullen wij op onze manier strijden. We zijn strijdvaardig, al zijn we oud. Maar we zijn niet te oud. We zijn niet bejaard, we zijn geen grijsaarden. Maar we kunnen voor onze rechten opkomen. En ik denk dat in Nikeri er genoeg mensen zijn die zich zullen opgeven om de strijd indien nodig aan te binden. Maar ik hou ook van vrede. Dus als het in vrede kan geschieden, dan men zegt dat vrede goed is. Dat de vrucht van de vrede is rechtvaardigheid. En die wordt gezaaid door hen die vrede stichten. Het is mooi om dat te horen en ik ben ook daarvoor. Hoeveel mensen telt de vereniging? We zijn heel aardig gegroeid in Nikeri. We waren begonnen met rond 80. Ja. Dan de exacte cijfer is mevrouw Chotu, want zij houdt dat bij. Ja. Maar ik denk dat we al dicht bij de 200 moeten zitten. En het is groeiende. Ik nodig alle gepensioneerden uit dus zich in te schrijven massaal. Want pas wanneer men ziet dat je manschappen hebt, achterban hebt, populair gezegd, ja, power, dan wil men wel naar je luisteren. Oh, dus jullie hebben wel ruimte voor nieuwe personen die willen inschrijven? Tuurlijk, landelijk is het zo, je weet, we hebben ongeveer, als ik me niet vergis, ruim 20.000 gepensioneerde ambtenaren. Ja. Waarvan een heel klein deel is van de organisatie. De organisatie die jouw belangen moet behartigen. Ja. Dus ik nodig iedereen uit om zich massaal in te schrijven. Meld je aan bij meneer Batlo, bij mij, bij meneer Persout. Mevrouw Chotu is voorlopig even er niet. Meld je aan, we zorgen ervoor dat je ingeschreven wordt, zodat we die power ook vanuit Nikeri kunnen laten zien. Nee, goed meneer Donk, many thanks. Kijk, een heel goed bekend meneer die komt aanlopen. Cameraman, neem deze man even in beeld.
Goedemorgen meneer Waido. Goedemorgen meneer Moenes. Hoe is het met u? Meneer Don, kent u deze man? Uw partijgenoot? Ja, uw partijgenoot? Dat weet ik niet. Hij zegt het is nog niet zover. Landgenoot zeker. Ja. Maar het zou goed zijn, want ik denk dat een parlementariër, Ja. maakt niet uit of oppositie-coalitie, Ja. ook de lading van de gepensioneerden kan ondersteunen. Ja, dan, dus in die lijn kun je misschien ook de vraag stellen. Ja. En hij weet ook veel van de resolutie die geslagen is. Dus neem ik aan. Ja, meneer William, dus hij heeft het gehad dat de gepensioneerden de gelijke rechten krijgen van de ambtenaren. Hoe kijkt u tegenaan, meneer William? Nee, kijk zeker. Als wij als jongelingen het minste naar ons ouderen wat we zouden moeten doen, niet kunnen doen, dan zijn we gefaald in ons leven. Kijk, ik heb het altijd gezegd, als het aan mij ligt nu, geef ik alle gepensioneerden alvast 200 US. Ik heb mijn huiswerk al gemaakt voor de begroting. 200 US is het minimale wat een gepensioneerde zou moeten krijgen. Daarnaast koppel je, zoals meneer Dong dat misschien al heeft gezegd, die koppeling aan de ambtenaar. Het moet kunnen. Suriname met een potentie van 17e rijkste land. En een groep, wat is jullie groep? 40.000, 50.000? Nee, minder. Minder. Vermenigvuldig maar 30.000 maal $200. Is niet eens $6 miljoen. Dat gooien we elke maand over de toonbank aan verspilling misschien. Heeft u nog wat toe te voegen? De Nigerianen veel kracht en wijsheid toe, kennis, om de juiste leiders te kiezen. Kijk niet naar ras, kijk niet naar kleur, kijk niet naar geloof. Wanneer u de juiste leiders niet plaatst, the right man on the right place, ja, dan gaat u wederom het gelag betalen als volk. Je moet niet emotioneel zijn om verkiezingen te winnen voor jouw groep. Dat gaat het land niet vooruit brengen. Je moet daadkrachtige mannen en vrouwen, jongeren en anderen die ervaring hebben in het beleid, in de macht, in het centrum van het land plaatsen. Dan gaat u winnen. Want dan gaat uw kleinkind ook winnen. Goed meneer Dong, datgene dat u heeft gezegd, de man achter u, Grieslo, wil dat ook zeggen. De man die daar staat, Waido, die wil dat ook zeggen. Oké, heb ik ingeleid. Dus dit is geen politiek programma, meneer Dong. Many thanks. Oh, is geen politiek programma? Nee, dit is geen politiek programma. Dan leeft u niet in de werkelijkheid, meneer. Abon broer. Janen opgelet, een heel belangrijke oproep. Een oproep bestemd voor alle vreemdelingen in het district. De vreemdelingen, de Guyanezen, de Brazilianen, de Portugezen en noem maar op, alle de vreemdelingen. Dit oproep de bestemd voor vreemdelingenzaken. Ik kom helemaal naar Nigeria voor zet je papieren. Voor zet alle je papieren. De man dat OD aanwezig vanaf 30 oktober tot en met 4 november in het district. De Maohor Kantoro in BIC gebouw. BIC gebouw dat de Abra Focus, Abra Brasaplein en C-commissariaat. Voor 30 oktober met 2 november de mode dat voor Aijuru Manting. Met 5 euro bagana. 3 november de mode voor Aijuru Manting te 1 euro bagana. En zondag 4 november de mode Aijuru Manting te met 10 euro Manting. Alle de vreemdelingen, if you want te informatie, if you want saptak of je vreemdelingen verblijf zitten, of if je nationaliteit zit, dan je kan take informatie tappen. Je kan take informatie over je verblijfvergunning, over informatie over tak of je verblijfvergunning zit of niet, of if you want dien je verblijfvergunning, dan je kan dappen ook toe. Die keer man, if you sabwan vreemdelingen in je buurt, een verzoek dit dat je kan geven informatie dat vreemdelingenzaken, motto voor foto, Kona Nikeri, voor behartigde belangen voor alle de vreemdelingen. De man die in BIC gebouw voor 30 oktober, met 2 november voor Aijuru Manten, TV Eurobakana, 3 november voor Aijuru Manten, T1 Eurobakana, 4 november voor Aijuru Manten, T na 10 Euro Manten,
BIC gebouw dat de Abra focus dat de Abra Brasaplein na pede tukanonde na €6 commissariat dat de BIC gebouw de. En if you twijfel, ja moro informatie van Odo, de bel me op 4x8 900. 4x8 900 Nikerman bar a informatie, prata informatie nanga aladeng vreemdelingen van district no las a kans disi dat vreemdelingen zaken en kom voor foto te in het district voor statutory. Je hebt informatie nodig, bel app 4x8 900.